Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt, het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat Banderbouw vanochtend werd getroffen door een stroomstoring. Een deel van Banderbouw zat daarmee zonder stroom. Door een doorgeslagen zekering in een hoogspanningsverbinding was de elektriciteit uitgevallen in het gebied van Pannenkoek tot aan Westpunt. Technici van Aqualectra waren snel ter plaatse om het probleem op te lossen. Het nutsbedrijf liet weten dat ze er alles aan zouden doen om het stroomvoorziening in het getroffen gebied zo snel mogelijk te herstellen. Dan gaan we naar APVO, die vindt dat de overheid de situatie serieus moet nemen. Gisterochtend hebben vakbonden die vertegenwoordigd zijn binnen de CGOA zich gemeld bij het bestuurscentrum in Fort Amsterdam, zeg maar de regering. Met het verzoek om aandacht te krijgen van de minister-president en de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening. Raymond Margarita van de APVO zei erover tegen Extra dat er vertegenwoordigers van verschillende vakbonden aanwezig waren. Maar volgens hem is er nog steeds een gebrek aan informatie bij de CGOA. Ze zijn dan ook niet tevreden met de manier waarop de zaken binnen deze organisatie verlopen. En daarmee schendt de regering het verdrag van de International Labour Organization, aldus Margarita. Hij heeft een brief opgesteld aan de regering waarin wordt uitgelegd wat ze zouden moeten doen en waarin ze tekortschieten. Uiteindelijk kwam minister Charles Cooper naar buiten om met de vakbondsleden te spreken. De minister legde uit dat zowel de minister-president als de minister van BPD niet aanwezig waren. En dat pas na 20 augustus een gesprek met hen mogelijk zou zijn. En de vakbonden willen liefst zo snel mogelijk met de regering om tafel zitten. 4 jaar geëist tegen 60-jarigen, dat gebeurde gisteren. Officier van Justitie op Curaçao heeft een gevangenisstraf van 4 jaar geëist tegen de man OZ. Hij is nu 66 en hij wordt ervan beschuldigd in 2021 ontuchtige handelingen te hebben gepleegd met een minderjarig meisje van 7 jaar. En volgens de officier van Justitie gaat het om een zaak van ongeveer 5 jaar geleden. Er zijn geen andere getuigen, dus ook geen DNA-bewijs meer te vinden. Maar de officier zegt dat deze zaak zeker serieus moet worden genomen. Omdat de details die het meisje naar voren heeft gebracht heel erg treurig zijn. Heel erg gedetailleerd zo zijn. En hij vindt dat die man ook 4 jaar in de gevangenis moet zitten. Het meisje heeft flink veel schade opgelopen door het misbruik. Zo durft ze niet meer in de buurt te komen van andere mannen. Ook niet binnen haar eigen familie. Het kwam naar voren toen het meisje een nicht vertelde wat zich precies had afgespeeld. De advocaat van de verdachte stelde erover dat er geen bewijs is en dat de man juist heel veel goeds heeft gedaan voor de familie van het slachtoffer. De zaak wordt behandeld en aan het eind van de zitting liet de rechter weten dat de rechtbank alle zaken zorgvuldig moet beoordelen en op 12 of 13 augustus uitspraak zal doen. Chinese ondernemer vrijgesproken. Dat was een zaak die gisteren in de rechtbank was. Een lange zaak die 9 jaar geduurd heeft. En waarbij uiteindelijk de Chinese ondernemer XF volledig vrijgesproken is van alle aanklachten. Het gaat om de zogenaamde Avior-zaak. En daarmee is hij vrijgesproken van het witwassen van geld, belastingfraude en andere beschuldigingen. Hij zou volgens het Openbaar Ministerie meer dan 16 terreinen hebben gekocht, waaronder woningen, een resort, een supermarkt en andere eigendommen. En hij zou daarbij gebruik hebben gemaakt van underground banking, illegaal bankieren, zonder toestemming financiële diensten te hebben verricht. Volgens de man zelf is het allemaal anders dan het Openbaar Ministerie heeft voorgesteld. Dat heeft hij ook jarenlang volgehouden. En nu, het heeft heel lang geduurd, is er uiteindelijk een uitspraak. En de rechtbank heeft de ondernemer volledig vrijgesproken van alle schuld. Onderzoek naar invloed van hitte op sterfte. Onderzoek naar invloed van hitte op sterfte. De meteorologische dienst van Curaçao heeft deze week een delegatie van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur ontvangen. Het doel van het werkbezoek was om gezamenlijk een onderzoek op te zetten naar de invloed van hitte op de mortaliteit op Curaçao. En dat actiepunt was afgesproken tijdens de laatste bijeenkomst van het klimaatplatform eind vorig jaar. Nu wordt er daadwerkelijk
werk van gemaakt om te kijken of de hitte leidt dat mensen eerder overlijden. En het is natuurlijk erg warm de afgelopen periodes op Curaçao, dus het is interessant om te kijken wat de gevolgen daarvan zijn voor de mensen die ernstig ziek zijn of bepaalde ziektes hebben, of dat verergerd wordt door de hitte. Cooper gaat weg op Bandabau aanpakken. Dat liet de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning gisteren zelf op Facebook weten. Het gaat om een weg op Bandabau die zeg maar begint bij Kunuku Aqua Resort en uitkomt bij Bullenbaai. Hij zegt dat het een lang verwachte zaak is dat deze weg de aandacht moet krijgen die hij nodig heeft. De weg wordt veel gebruikt door mensen uit Bandabau die daarmee de file op de weg naar Westpunt proberen te voorkomen. Vooral 's ochtends en 's avonds, maar de weg is in zeer slechte staat. Het is meer een sluiproute en de FIBA, dat is de organisatie Fondation Vision Bandabau, is blij dat Cooper daadwerkelijk deze weg gaat aanpakken. Want er zijn veel mensen die er gebruik van maken, maar ze willen ook op de hoogte worden gehouden van de wijze waarop deze weg dadelijk wordt aangepakt. Dat er niet zomaar een laag asfalt overheen komt en verder niks. Er moet gekeken worden naar de hellingen, naar de gaten, naar de moeilijke punten. En de FIBA hoopt dat ze daarvoor aandacht krijgen van de minister, zodat de weg op zo'n manier wordt verbeterd dat hij veilig is en er geen ongelukken meer plaatsvinden. Dan gaan we naar een ander bericht. Curaçao wil vogels gaan exporteren. Met het CITES-verdrag in gedachten willen vogelkwekers op Curaçao ook beginnen met het exporteren van vogels. Dat heeft Stanley Ignacio, fotograaf van de Extra en natuurlijk voorzitter van de vereniging Vogelvriend, laten weten. Deze week zorgde Vogelvriend voor een informatiebijeenkomst met Javier Diaz van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur. In een verklaring tegenover Extra legde Ignacio uit dat er al enige tijd mogelijkheden zijn om te gaan exporteren en dat er nu veranderingen zijn in dit zogenaamde CITES-verdrag. Er zijn namelijk verschillende categorieën daarbinnen en het is waarschijnlijk mogelijk dat Curaçao zich daarmee bezig gaat houden. Moet allemaal nog uitgezocht worden, maar we hebben volgens Ignacio op Curaçao voldoende vogels waarin andere landen geïnteresseerd zijn en wij willen deze kunnen exporteren, wordt vervolgd. Wij gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met een ongeluk dat gisterochtend op Curaçao plaatsvond. Dat was op de kruising van de Helmin-Magno-Wiels Boulevard en de Montjeweg. Bij aankomst trof de politie 's ochtends 2 voertuigen aan die met elkaar in botsing waren gekomen doordat één van hen door een rood verkeerslicht was gereden. Opmerkelijk is echter dat beide bestuurders verklaarden dat zij groen licht hadden gehad. De verkeerspolitie werd ingeschakeld om ter plaatse een onderzoek uit te voeren en vast te stellen welke bestuurder door rood is gereden. Ook een ambulance kwam ter plaatse om de 2 betrokkenen medisch te onderzoeken, maar ze mochten vooral daar blijven en later even naar de huisarts gaan om te checken, maar hoefden niet meegenomen te worden naar het ziekenhuis. Nieuwe minister Sint Maarten, dat gebeurde gisteren, Claret McMillan-Connor, is beëdigd als de nieuwe minister van Volksgezondheid, Sociale Ontwikkeling en Arbeid van Sint Maarten. En daarmee is de ministerraad onder leiding van premier Luc Merselina weer compleet. Connor volgt Richenel Brug op als minister van Volksgezondheid, Sociale Ontwikkeling en Arbeid. Die kwam in mei door een motie van wantrouwen op straat te staan. Hij moest vertrekken als minister en tot die tijd nam premier Luc Merselina de portefeuille waar. Caribische vertegenwoordiging bij de World Pride. Dat gaat over vertegenwoordigers van diverse human rights en queer en LGBTQIA+ organisaties van Aruba, Bonaire, Curaçao, Sint Maarten en Saba. Ze hebben deelgenomen aan de World Pride in Amsterdam. En het was een drukke week volgens de organisatie, maar ze waren blij dat er daadwerkelijk mensen vanuit het Caribisch deel van het Koninkrijk ook aanwezig waren.
En de Charlize Jansen uit Curaçao liet weten dat ze het fijn vindt om gezamenlijk op te trekken met de andere eilanden en van elkaar te leren. Ze kreeg kippenvel van al die mensen die tijdens de World Pride de vertegenwoordigers van de Caribische eilanden steunden. En na de aanslag tijdens de Pride in Berlijn vond ze het belangrijk om onszelf te laten zien. Mooie beelden. Vakantieplan voor gevangenen, ja, daar denkt u misschien niet wellicht aan, maar het is een mooi initiatief waarbij op 3 zaterdagen in de zomervakantie op 18 juli, 25 juli en 1 augustus kinderen van gedetineerden tijd konden doorbrengen met vooral hun vader. Het ging om 17 gedetineerde ouders, vaders en moeders namen deel. En in totaal 25 kinderen in de leeftijd van 3 tot en met 13 jaar. En de kinderen hadden veel plezier met hun ouders, die dus gevangen zitten. In een vakantieparadijs was een deel van de gevangenis omgetoverd, waarbij hamburgers konden worden gekookt en arepas worden bereikt en geknutseld. En gewoon tijd samengespeeld kon worden. Volgens de organisatie is het belangrijk dat er een sterke relatie is tussen ouders en kinderen en vormt dit een belangrijke basis voor een succesvolle terugkeer en reïntegratie in de samenleving. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Haiti heeft aangekondigd dat het verkiezingen wil houden in een situatie die niet anders kan worden omschreven dan zeer gevaarlijk. Het land wordt al door 10 jaar door crisis geteisterd. En het is nu de bedoeling dat op 13 december verkiezingen plaatsvinden. Wel met de voorwaarde dat er op dat moment een aanvaardbare veiligheidssituatie is. Volgens de informatie die ik hier heb, waren er in 2016 de laatste verkiezingen in Haiti. Toen werd de laatste democratisch gekozen president vermoord. Dat was in 2021. En sinds die tijd hebben machtige bendes grote delen van het land gecontroleerd, waaronder grote delen van de hoofdstad Port-au-Prince. Het is daarom niet zeker of er voldoende veiligheid kan worden gegarandeerd. Er is in de afgelopen jaren onder meer een internationale troepenmacht door Kenia geleid geweest, maar die heeft niet het bendegeweld kunnen bestrijden. Dus wat er nu gaat gebeuren is dat er meer mensen naartoe gaan, geuniformeerde medewerkers naar Haiti, om te zorgen dat er verkiezingen kunnen worden gehouden. Volgens cijfers van de Verenigde Naties zijn momenteel bijna 1,5 miljoen mensen ontheemd in een land met ongeveer 11 miljoen inwoners. Daarnaast kampen meer dan 5 miljoen mensen met ernstige voedselonzekerheid. Treurig. Maar de democratie moet volgens de betrokkenen hersteld worden en daarom gaat men dit nu proberen. We houden het in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Doen we morgen weer en ik hoop dat u er dan weer bij bent. Het allerbeste, tot ziens. Dag.